Dus we gaan nu een toognagel maken. Dat is eigenlijk een houten nagel om het gebied bij elkaar te houden. En dat wordt in de gaten, in de balken, in de stijlen geslagen, ook in de schoren. Eigenlijk alle verbindingen. Hier zit een pin in een gat. En het gat voor de toognagel in de balk is verzet een klein beetje naar beneden tegenover het gat in de pin in de stijl. Dus als ik een toognagel erin slaag, dan trekt je eigenlijk die stijl tegen een balk. Dat noemen we togen en vandaar toognagel. Dan ga ik laten zien hoe we die maken. We snijden een eikenboom die geen knoest of zo weinig mogelijk knoesten heeft. Een mooie grote sectie, ineens op de lengte ongeveer van de toognagel. Iets te lang is altijd goed. Dan splijten we die, dat is hier dus al gebeurd, in 4. En dan vanaf daar kunnen we met een kloofijzer ongeveer de breedte van de toognagel, iets breder natuurlijk. Dus onze toognagels zijn hier 18 mm doorsnede. Dus ik doe ongeveer 20-22 mm voor de diepte van die gespleten stukken. En dan is de bedoeling van daaruit kleinere stukken te maken, om daarmee toognagels te maken. Kloofijzers komt met een leren aan, een houten hamer. Zo is grote stuk. Waarom is het beter om te splijten dan te zagen? Omdat we als we splijten de nerven nooit doorzagen. Dus als we met de nerven meewerken, dan is die toognagel sterker. Als we door de nerven zagen, dan breekt die eigenlijk gemakkelijker als we die in het gat slagen. Er komt nogal veel kracht op, dus dat is wel belangrijk. Dat is nu ongeveer een vierkant. Voilà. Nu heb ik een stuk ongeveer de grootte dat ik wil hebben. Dan gebruik ik een snijpaard en een trekmes. En een vierkant stuk. En naar de maatste maken. Dat we nodig hebben. Ik heb hier in de blok testgaten, dat is mijn gat van 18 mm, dus kan ik wel snel testen wat ik al in de lucht zit. Het is belangrijk dat een toognagel evenwijdig is voor een groot deel. Dat wordt dikwijls fout gedaan, dus die toognagels lopen in de vorm van een wieg. En dat is niet goed, want als je ze dan inslaagt, dan splitst eigenlijk het hout open. Dus het is belangrijk dat die vanaf een bepaald punt hierboven evenwijdig ongeveer 18 mm tot beneden zijn. Voilà, en wat we dan nog doen is de voorkant een beetje scherper maken. Omdat het gat binnenin getoogd is. Dus als we dat niet doen, dan krijgen we de toognagel eigenlijk niet door. En wat ik ook nog graag doe, is de achterkant op dezelfde manier een beetje afronden. Omdat als we een toognagel erin slagen, soms moeten we er nogal hard op slagen, dat als we dat hier van achter niet afschuinen, dan is er een grote kans dat de toognagel breekt als we op de hoek slagen. Voilà. Dus dat is vrij goed. We mogen er vrij vlot in gaan. Voilà, dat is een goede toognagel.